Een Brabantse derby. Op de hertgang, Jong PSV ontvangt FC Den Bosch, de hekkensluiter. Op dit moment in de keukenkampioendivisie. Jong PSV krijgt in het eerste kwartier een eerste grote kans via een vrije trap. Gegeven aan Antonissen, die in de basis staat. Geldt ook voor Bakayoko, zijn eerste minuten dit seizoen voor Jong PSV. Natuurlijk al genoeg minuten voor het eerste gemaakt. De vrije trap van Ledesma, die er ook weer bij is. Gaat toch ruim over. Dan Den Bosch. Met Joey Konings. Tweede bal, tweede bal, tweede bal. En daar gaat een omhaal komen. Die zie je van ver aankomen. Wordt ook nog even aangeraakt. Het is wel een leuke poging van een nieuwkomer bij Den Bosch. Patoulidis. We komen van KV Oostende. Nasso. Bakayoko. 1-2 geslaagd. Bal door de benen bij Van der Steen. En die blijft daar dan op zijn knieën zitten. En kan dan zelf niets meer doen aan het doelpunt dat toch valt. Het doelpunt van Jeremy Antonissen. Zijn eerste van dit KKD-seizoen. Het is zeker niet de moeilijkste. Maar hij lag er voor het intikken. Dan het ook maar afmaken. Konings heeft hem hier niet bepaald voor het intikken, maar haalt daar wel een hoekschop uit. Den Bosch moet het zonder Van den Boger doen. Die is geblesseerd. Teun van Gunsven stond achterin in de basis. Maar in aanvallend opzicht kan Den Bosch ook wel wat impulsen gebruiken. Ahanach er natuurlijk ook nog steeds niet bij. Dat kun je wel zien. Het kan aanvallend geen vuist maken. Voorzet Mulders. In de handen van Peersman. Den Bosch won 1 wedstrijd van ADO. 5 keer verloren. Vorige duel zeer teleurstellend. Van FC Dordrecht verloren. Genoeg redenen om revanche te halen. Misschien dan maar in de tweede helft die koud begonnen is. Het eerste schot gaat er nog niet in, maar de tweede wel. Verbeek dus niet, maar wel een goal voor de nieuwkomer Evangelos Patoulidis. De 20-jarige middenvelder maakt zijn eerste doelpunt in Nederland. En Den Bosch kon die opsteker wel gebruiken. Is het dan ook voer voor meer? Nee. Want Jong PSV, de ploeg van Adil Ramzi, blijft de betere. Nasso. Bal toch lang onderweg. En het duurt ook lang voordat hij wordt weggewerkt. Dat gebeurt zelfs helemaal niet. Bakayoko dan. En het schot. Dat tegen de handschoen komt van Van der Steen. Het is wachten op de 2-1 op deze manier. Ledesma opent. Bakayoko. Hard schot, maar wel recht op Van der Steen af. Half uur nog. Dit gaat Den Bosch, zou je zeggen, toch niet volhouden. Een hoekschop die dan wordt afgeslagen. Bakayoko loert nog wel, maar daar gaat de bal niet naartoe. De bal gaat de 16 in. En blijft daar dan hangen. Van der Steen heeft hem niet. En wie hem wel heeft, is Jensen Silt. De verdediger maakt er 2-1 van. Vorig jaar 3 doelpunten in de keukenkampioendivisie. Dit is zijn eerste. En dan staat er bij Jong PSV, nou toch al flink wat doelpunten dit seizoen, nog niemand op 2 goals. Bakayoko staat nog op 0. Gaat hij toch op 1 komen? Nee. Het doel is leeg, maar de paal die daar al stond, staat alsnog in de weg. Tielemans. Bakayoko. Veel gezien, maar niet gescoord. Legt hem terug. Maar wie drukt eraf? Het is heel druk daar, maar eigenlijk heeft niemand daar Jensen Silt in de gaten. Die maakt dus als eerste Jong PSV-speler dit seizoen 2 doelpunten. En ook nog eens in 1 wedstrijd. Wat een wilde voor hem. Assist is van Nasso. Kwartiertje te spelen dan nog. Het blauw en wit is Murf geslagen. Dus zit er misschien nog wel een doelpunt in voor Leijsen. Vingertoppen van Van der Steen. Maar het is zeker niet de laatste Jong PSV-aanval. Nasso. Dan wordt hij laten lopen door Priske, die is ingevallen. Dat had hij misschien beter niet kunnen doen, al stond hij daar. Toch waarschijnlijk buitenspel. In de blessuretijd. Jong PSV scoorde toch 2 thuisduels op de hertgang. Op rij niet meer, dat is vandaag al 3 keer gelukt. Komt er nog een 4 erbij? Nee. Babadi met het schot op Van der Steen. Vorig seizoen won Den Bosch nog 2 keer van Jong PSV. Het werd hier in Eindhoven 0-1 door Hornkamp. Die wordt toch ook wel gemist.
Het is nog een laatste speldenprik, maar meer dan dat is het ook niet. Een terechte overwinning voor Jong PSV. 3-1 tegen hekkensluiter Den Bosch.